Wij zijn Frans en Wendy van Oorschot en zijn de 4e generatie op dit bedrijf. Wij hebben 6 jaar geleden ongeveer de overstap gemaakt van melkkoeien melken naar waterbuffels melken. Wij doen dit samen met onze oudste zoon, Tijm. Wij hebben op ons bedrijf 160 melkgevende waterbuffels. Hier buiten lopen nu de droge waar ik nu bij sta. Daarbij hebben we nog 100 stuks jongvee van 0 tot 3 jaar. Want ze krijgen pas op in 3 jaar, rond de 3 jaar een kalfje. Eerder zijn ze niet vruchtbaar. Als je kijkt naar de geschiedenis van ons, waarom wij de stap hebben gezet van melkkoeien destijds naar waterbuffels, was eigenlijk tweeledig. Eén stuk was dat wij eigenlijk door heel hard werken, technisch heel goed draaien, nog onze boterham eigenlijk niet konden verdienen. Ik had een baan buiten de deur erbij als adviseur, mijn vrouw had een baan erbij. Nou, dan ga je als ondernemer wel denken van ja, is dit het? Hè? Nou, dan ga je kijken van wat is er mogelijk, wat kunnen we hier? We vonden zelf eigenlijk dat we best leuk zaten te wonen of zitten te wonen. Nou, dan ga je kijken, klimboerderijen, ouderenzorg, maar het moest wel zekerheid bieden dat we een vast en zeker inkomen hadden. Dat wij ervan overtuigd waren. Nou, op een gegeven moment kregen we een advies van iemand, is waterbuffels iets voor jullie? Toen zijn we die waterbuffels gaan onderzoeken. Die markt even bekeken, de afzet bekeken en wij hadden daar de volste vertrouwen in. En toen hebben we eigenlijk, wat was het, oktober 2018 hebben we eigenlijk het startschijn gegeven om hier waterbuffels te gaan melken. We hadden een 2 keer 8 visgraad melkstal. En ja, in het begin deelden de andere buffelhouders bijna geen kennis. Ze zien je als concurrent. Dan ga je zelf die melkstal aanpassen naar eigen inzicht. Maar dan ben je misschien wel die domme boer die denkt van ik kan die buffels wel melken in een visgraadstal terwijl ze zulke horens hebben. Ja, dus die dieren gingen niet achter elkaar staan en dan ga je krijgen dat de dieren achter elkaar sdan. Dan sta je in je melkput, dan kun je ze niet onderhangen, dan lopen ze op en neer. Nou, en dan waren gewoon op een gegeven moment, in het begin met de start van onze buffels, waren we 35 buffels aan het melken. En daar deden we gewoon 6 uur per keer over. Ja, en als je dan 160 dieren hebt aangeschaft, dan krap je wel achter je oren, want dan kom je op een gegeven moment tijd tekort. We staan hier bij onze 2 melkrobots, 2 classics zijn dit. Waarom hebben wij voor de classic gekozen? Is eigenlijk heel simpel. In de melkstal lukte het niet. We zijn gaan googlen en op een gegeven moment zijn we tegengekomen dat een buffelhouderij in Italië eigenlijk met haar melkrobot van de Laval aan het melken was. We hebben toen contact opgenomen met onze dealer van de Laval en samen gezeten om te kijken wat we kunnen. Het was best een proces, want een buffel heeft eigenlijk een hele diepe buik, een heel klein uiertje. En om die buffel onder te hangen, ja, denk ik dat je alleen met een Laval-arm een buffel kan melken. Anders ga je heel die buffel optillen omdat ze zo'n dikke buik hebben. Dus het werkt gewoon fantastisch. 7 februari op een dinsdag waren we begonnen. En toen zondags daarna liep het al helemaal vanzelf. Dus zo vlug gaat het. Die buffels die weten dat als ze in de robot komen, ze zijn afgesloten, ze zitten in de robot, krijgen hun brokje en ze worden lekker gemolken. Dus daar waren we heel content over. Ze geven minder melk als een melkkoe. Een buffel geeft ongeveer 8 liter en een melkkoe kan makkelijk 35 liter geven. Het grootste verschil van een buffel en een koe in omgang en ja, het totaal anders. Een buffel is 3 tikken op de kont, is 5 stappen terug. Dus het zijn zo'n eigenwijze dieren en alles moet precies volgens hetzelfde ritme dat ze gewend zijn. Misschien wel een stukje autisme, ik weet het niet wat het is. Maar ze zijn zo eigenwijs en zo op zichzelf en veel soberder als een koe. Het gras mag niet zo bemest zijn dat het te pittig is. Het moet allemaal rustiger, ruwer, minder brok, van alles minder. Die buffels slopen echt alles. Alles wat los zit, dat moet kapot. Als het goed vast zit en het rammelt niet, dan blijft het meestal wel goed zitten. Maar als het los zit, ja, dan is het echt, dan gaan ze net zo lang door tot het kapot is. Dat is dus ook zo met een robot. Als je ziet onze vaste monteur van de Laval die hier altijd komt, wat we allemaal verstevigd en gedaan hebben aan die robot. Hier een plaatje, daar een stripje, zo vastzetten, dit vastzetten. Ja, en dat is elke keer bijna, maar aldoende leren we en steeds gaat hij beter. Maar goed, de robot functioneert hartstikke goed en door zijn aanpassingen werkt het gewoon fantastisch. Een buffel heeft nooit uierontsteking. Ze zijn heel taai melk, ze staan ongeveer 7, 8 minuten, ja 7, nog maar, 7,3 minuten in de robot. En de melk komt er zo traag uit en dan komt er 3 liter melk uit. Dus je kunt je voorstellen dat er geen bacteriën van buiten in die buffel komen, want ze zijn zo taai. Ja, dus wij hebben ook geen antibiotica. Welkom in onze winkel. We hebben hier allemaal lekkere producten van onze melk, zoals mozzarella, burrata, ijsjes,
We hebben een verwerker gevonden die voor ons de harde kazen maakt, het zuivel. En we hebben een samenwerking met de slager hier lokaal die voor ons het vlees maakt. En we zijn super trots wat we nu eigenlijk doen. Daarom zijn we vorig jaar ook genomineerd tot Agrarische Ondernemer van het Jaar. Dat zijn we helaas niet geworden. We zijn wel Boxsterse Ondernemer geworden van vorig jaar. Dus daar zijn we echt als gezin super trots op. Iedere vrijdag is onze winkel open van 9 tot 5. Dan mogen mensen ook allemaal kijken hoe onze buffels op onze boerderij leven. En wij vinden dat ook belangrijk om te laten zien. Dus ben je nieuwsgierig? Kom zeker een keertje langs. Waar zijn we nu eigenlijk het meest trots op is eigenlijk wel dat we eigenlijk alles doen met ons gezin. Zowel de buffels verzorgen als de afzet naar andere winkels, de winkel, de excursies. Je bent trots dat je eigenlijk van je bedreiging je kans hebt gemaakt. Ik denk dan pak je het in een paar woorden samen. Ik denk dat dat wel goed is. Ja, toch? dat denk ik ook. Ja.